Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De moord op Norris Theodosio Rosa, die op 15 september dood in een put werd aangetroffen, is zo goed als opgelost. De politie heeft 3 personen aangehouden. De man was al enige dagen vermist. Nadat melding was gemaakt van een onaangename geur in de buurt van Camina George Willems bij het Curaçao Festival Center, werd het levenloze lichaam van Rosa uit de put gehaald. De politie heeft zondag 3 verdachten aangehouden. Het gaat om 3 mannen uit Haiti van 51, 55 en 60 jaar oud. De mannen verblijven legaal op Curaçao. De arrestaties vonden plaats bij Westronde Clip, Kaya Leonard Leo Renault en bij het politiebureau op Montaña. Het Curaçao Medical Center stopt vanaf 1 oktober met alle niet noodzakelijke medische behandelingen voor SVB-patiënten. Dit komt omdat er geen budget meer is. Het geld wat de SVB beschikbaar heeft dekt niet alle kosten. Het CEC komt een bedrag van ruim 50 miljoen gulden tekort. De niet-spoedeisende zorg, oftewel de electieve zorg, wordt weer opgepakt voor SVB-patiënten in januari 2022. Dan heeft de SVB een nieuw jaarbudget. Samen met de regering is het CMC aan het kijken naar een oplossing. Ingemar Merkies, medisch directeur van het CMC, zegt dat er contact met Nederland is om naar een oplossing te zoeken en eventueel bij te springen. De klinische afspraken op de poli gaan gewoon door. Dit geldt ook voor SVB-patiënten. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. De Algemene Rekenkamer loopt sinds 2013 tegen problemen aan. Dat zei Americo Todé gisteren in een statenvergadering. Bij officiële wet en regelgeving is de Rekenkamer de entiteit die onderzoeken uitvoert voor de staten. De AR heeft autorisatie om alle inkomende en uitgaande gelden van Curaçao te onderzoeken. Todé zei tijdens een vergadering van de Centrale Commissie dat in hetzelfde jaar de staten de AR de opdracht gaven om onderzoek te doen naar de centrale bank. Maar de Rekenkamer kreeg geen toegang tot de informatie. De AR bleef echter tegen problemen aanlopen, want in 2015 en 2016 gebeurde hetzelfde. Todé kwam destijds met een voorstel om de wet waaronder de AR valt aan te passen. Op die manier zal bij wet zijn vastgelegd dat de AR iedere instelling mag binnentreden wanneer de regering dit wenselijk vindt. Op het moment dat de wet aangepast wordt, zal de Algemene Rekenkamer eindelijk echt aan de slag kunnen met haar onderzoeken. Na een analyse van de eerste 100 dagen kabinet Pisas 2 vindt politieke partij MAN dat de regering de kleine ondernemer in de kou laat staan. Kleine ondernemers hebben al ruim 3 maanden geen financiële steun ontvangen en ook geen informatie over het gesloten blijven van het aanvraagportaal. Nu het portaal eindelijk open is, is het dweilen met de kraan open, omdat er enorm veel mensen in zware financiële problemen geraakt zijn, aldus de MAN. Daarnaast betreurt de Blauwe Partij dat er nog steeds geen minister van Justitie is.
De behandeling van de zaak Abandon is gisteren pro forma van start gegaan. De zaak draait om een wrede moord die plaatsvond in de nacht van 31 mei op 1 juni achter het stadion in Suffisant. Volgens de aanklacht deed de verdachte, geboren in Guyana, een flinke hoeveelheid drugs in het drankje van het slachtoffer en is vervolgens, terwijl hij niet meer bewoog, meerdere keren met de auto over hem heen gereden. Het slachtoffer, Steve Andrew Giordano Wout, werd op 1 juni levenloos gevonden achter stadion Odulio Willems. Het OM heeft genoeg bewijs tegen Bishoen, maar advocaat Marije Vaders van de verdachte wil eerst nog een uitgebreider verslag van een psycholoog voordat ze de zaak verder wil laten voorkomen. De rechter ging hiermee akkoord en heeft de zaak uitgesteld tot 1 december. Op Curaçao komt een nieuw nationaal park, namelijk Curaçao Marine Park. De Caribbean Research and Management of Biodiversity Foundation heeft bij Oostpunt het kustgebied in beheer gekregen. Het doel van het park is om het onderwaterleven en koralen te beschermen. Carmabi gaat een 20-tal boeien plaatsen om te voorkomen dat er ankers worden uitgegooid. Dit voorkomt beschadiging en vernieling van het koraal. Ook gaat de organisatie afval opruimen. Monitoring van indicatoren van de bestaande marine ecosystemen hoort ook bij de taken. De droom van Marjorie Martina is werkelijkheid geworden met de opening van een winkel speciaal voor diabetici. De winkel werd gisteren officieel geopend in het winkelcentrum Churchill Plaza aan de Winston Churchillweg. Martina is al jaren actief in de farmaceutische wereld en heeft na veel inspanningen de winkel Medifarma gerealiseerd. De winkel is specialist op het gebied van diabetes, zowel wat betreft apparaten als etenswaren. Daarnaast heeft het bedrijf ook producten om zelf je cholesterol te controleren en verkoopt het producten voor de prostaat. Vanaf vandaag is het mogelijk om bij Medifarma te winkelen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.